Dames en heren, speciale gast op het podium. Maak een groot applaus voor mijn dochter, Lieve Smit. Dit is even testen, hè? Dat materiaal helemaal door. Even testen. Test. Test. Ja. Oké, hier doet het. Maar wel even zeker weten. Ga ik repeteren? Ja, voor mij aan ik het even. En één keer zei ze, oh, kan het wel. Hé? Klinkt je? Het volgende versje, dat is een tekst van Jurjen van der Meer. Jurjen is hier ook. Jurjen, ik hier iedereen voor bedankt, maar ik ben straks jullie in het thema. Het is nou wat meester daar in de midden. Ook hartstikke bedankt. Ik ben het heel goed op en ik ben de supervies maar. Het kostje van Ikea. Hij is zo van mij, een kostje maatje. Een soort van bouwpakket. Er zit een boekje niet met plaatsjes, maar uit zijn die hoe bekend. Een achterkant met relaties, met plankjes en een darke voor. Een onderkant met lietse pootjes, ik had het ding samen komen. Wat verdorie. Wat niet hoor. Alweer een man, we schroeven draaien. Het horen alle heel en hij iets jaloerlijke posten. Wie een putje dreven als hij tocht. Want er jongens wat voor en onderachter. De doos zit dik en open kort. Het ontwerp zit vol met iets verlaters. De kast die schemen er helemaal zwart. Ik terug van lunch en mijn brok koffie. U zei ze vreemd en niet meer waar. Ik mocht net meer in de keel. Het bevoren en het door maar. En hij de hamer en de zagen. Hij het hout en dus kan niet. Ik had treden en je got er kwamen crossen op de vriend. Voor mij een kostje maken, een soort van bouwpakket. Het was heroes als in de folder en had je in de garage